bevriend op Facebook met Danny Lobo. En deze Lobo, hij dus, is echt familie van hem. En dit singeltje heb ik weer gevonden. Dus een filmpje voor Danny Lobo. Hij is ook geabonneerd op mijn YouTube, dus hij ziet hem vanzelf wel. Hey, zeg, gaaf hè? Gaaf hè? Even in de zon. Oh, dan zit ik niet op de letters. Nee. En je had van deze meneer Lobo, want het is een plaatje uit de 70's geloof ik, als ik me goed remember. In de 70's had je ook Lobo's Gospel Show of zoiets geloof ik. Die stond ook gewoon in de top 40, was ook gewoon hit. Dus ik wist gewoon wie deze meneer was. En toen die Danny Lobo op mijn Facebook vroeg of ik vriendjes wilde worden, toen zei ik natuurlijk gelijk, ben jij familie van de Lobo uit de top 40? En nu doet Danny Lobo verwoede pogingen om ook in de top 40 te komen. Ik moet zeggen, hij maakt leuke liedjes. En ik snap niet waarom hij niet in de top 40 komt. Wat begrijp jij ervan? Danny, ik ook niet. Ik begrijp er ook niks van. Jammer gewoon. Maar blijf je liedjes maar op Facebook zetten. Ik vind ze leuk. Toch?